Ja, Karen. Jouw boek Tijd voor de Sleutel wordt nu in februari gedrukt. En ja, dat is wel iets heel fijns. Daar zijn we allemaal heel blij mee en heel nieuwsgierig naar. En wat kan dat boek voor de wereld betekenen? Ja, Tijd voor de Sleutel is eigenlijk een soort van spirituele formule die waar eigenlijk alles in staat waar ik zelf doorheen gegaan ben. Dus mijn weg was al heel vroeg van dat ik de wereld in keek van ja, dat klopt allemaal niet wat er allemaal in de wereld gebeurt. En iemand anders die gaat daar gewoon zomaar aan voorbij van ja, ik vind het niet leuk, maar ik moet mijn eigen leven leiden, maar ik kon dat nooit. Dus voor mij was het al heel vroeg eigenlijk, vanaf ongeveer de puberteit, dat ik echt heel erg verlangde naar vragen. En die eigenlijk van levensbelang ook waren. En dat die vragen zouden komen. Dus waarom leef ik en waarom ben ik hier? En wat is de zin van het leven? En daar ben ik al heel vroeg naar op zoek gegaan. Maar eerst altijd vechten tegen de wereld. Dus door met actiegroepen deel te nemen. Met al die kernwapens, antiracisme, apartheid, wat er toen nog was. Maar uiteindelijk werkte dat ook niet meer. En die weg liep als het ware dood. En toen moest er iets gebeuren. Die antwoorden werden zo belangrijk en zo schrijnend en zo pijnlijk dat er gewoon een doorbraak moest komen, want anders kon ik niet doorleven. En toen kwam eigenlijk die doorbraak van er ook, dat de verbinding ligt met jezelf. En toen, door het boek wat ik las, en dat herkende ik in mezelf, toen werd er iets wakker in mezelf. Oh ja, dat is de zin van het leven. Niet alles wat we hier met elkaar doen, maar om onszelf te ontdekken. En dat is ook eigenlijk de kern van de sleutel, van dat er een weten binnenin is. Wat ik dan noem het weten, het hart. En daar kun je meer en meer op vertrouwen. Dat je daarnaar gaat luisteren, daar voeling mee krijgt. Dat het jezelf daarvoor opent en dan je een beetje de weg kan wijzen door het leven heen. En dat is de weg die toen in allerlei fases en processen toen in gang gegaan ben. Dat ik heel intens door alle pijn en verwarring en verdriet heen gegaan ben. Onder leiding van die bron van het weten. En die ook tot bevrijding en heling. Dat is eigenlijk ook dus de kern van die sleutel. Van dat ja, alle pijn en verwarring en verdriet, dat als het ware materiaal is wat zich in iets anders kan opzetten. En dat uiteindelijk oplost in licht, in liefde, in vrede, in vervulling en noem maar op. En uiteindelijk illusiebeleid te zijn. En dat was eigenlijk ook ja, de conclusie van mijn leven. Dat allemaal, alles waar ik dan ook in gezeten heb en wat ook door me heen gegaan is, het is allemaal opgelost daarin. En door zelf dus die weg gegaan te zijn, kijk ik die weg nu weer aan. En dat staat dan in de sleutel, wat dat dan omvat in de inhoud ervan is. Ja, want wij hebben eigenlijk geleerd als mensen, we worden geboren bij een bepaald soort ouders. En we krijgen eigenlijk al met de paplepel ingegoten van verdriet mag er niet zijn. Ja. Altijd moet gesust worden of vermeden worden. Of een kind wordt afgeleid met een speelgoedje. Altijd maar het verdriet, dat mag er helemaal niet zijn. Maar jij zegt dus heel duidelijk, dat verdriet, dat is er en dat moet ook daadwerkelijk gevoeld worden. Ja, dat is echt gewoon voor mij een heel belangrijk aspect van dat verdriet is juist materiaal. Dus het geeft een teken en voor jou van om naar te kijken naar dat verdriet, naar wat er dan ook is, waar je dan ook verdrietig om bent en de achtergrond daarvan. En als je het dan naar onderen drukt, dan werkt het toch in je door, maar alleen onbewust. En dan in alles wat je dan doet in je leven, dan spreekt zich eigenlijk dat verdriet door uit, maar je projecteert als het ware dat verdriet dan naar buiten. En dan vaak dat verdriet wat er ontstaan is in het verleden, projecteer je dan niet op mensen en dingen en situaties. En dat zij het gedaan hebben, of dan kijk je op een bepaalde manier door dat verdriet heen naar de wereld toe.
Dus dan is het heel belangrijk juist om dat verdriet van waar je verdrietig om geworden bent, dat het naar boven komt en dat je daar inzicht in krijgt. En dat was dan ook mijn weg van inzicht te krijgen in waarom al die ellende er in de wereld is. Dus, en dat we dus niet onszelf weten wie we zijn. En het onbewustheid, inderdaad onze eigen opvoeding, ieders eigen opvoeding, dan vanuit die onbewustheid handelen en dingen doen. En elkaar het leven vaak zuur maken, of bitter, of zout, of wat dan ook. In het groot en in het klein, voor mij was de grootste uitdaging mijn vader. Dat ik die, dus niet alleen met verdriet, maar ook met boosheid, dat ik mijn vader doodgewenst heb en gehaat. En in dat je mij zo vernederde en pijn deed. En helemaal met de grond toen ook gelijk gemaakt heeft in mijn eigen waarde, in wie ik ben. Maar door daarin tot begrip te komen, tot inzicht van dat mijn vader als het ware ook een bepaalde opvoeding heeft gehad, ook een bepaalde achtergrond, bepaalde dingen in zijn leven gekregen heeft als kind, heeft hij dat uiteindelijk weer naar buiten toe geprojecteerd, naar mij toe. En ik kan hem niet veranderen, maar ik kon alleen dus mezelf veranderen. En tot begrip komen en tot vergeving, en waardoor ik me vrijmaakt van mijn vader. En daardoor van mijn vader kan houden zonder dat hij daar iets voor hoeft te doen. En dat was niet gelukt als ik dat verdriet of die pijn onderdrukt had of vastgezet of wat dan ook. Maar het is een soort van loutering geweest waardoor dat proces plaats kon vinden. Zou je er niet kunnen stellen dat je precies in het leven diegene ontmoet of situaties die op dat moment iets te vertellen hebben? Dat je dat ook als een soort spiegel kan zien. Ja, dat is juist ook wel een heel belangrijk aspect van de sleutel, het aspect van het spiegel-idee van dat alles energie is en dat die onbewuste mensen, als we onbewust zijn, stralen onbewust iets uit. En wat we onbewust uitstralen, dat krijgen we weer terug. Dat zit gewoon actie-reactie. En daarom zou het zo belangrijk zijn als we inderdaad in die spiegel kijken van wie hebben we om ons heen, hoe reageren we op die mensen om ons heen, van wat maakt die mensen om ons heen, wat maakt die wakker en wordt dan even boos op die mensen of verdrietig of je voelt je beter, weet je wat allemaal. Want dat heeft bijna nooit met jezelf, met die ander te maken, maar met jezelf, je eigen achtergrond, je eigen programma's die ontstaan zijn in dat verleden. Dus als je durft in die spiegel te kijken van die persoon die maakt mij boos, die maakt mij verdrietig, dan is het goed om dat te onderzoeken, van wat is de reden hiervan. En ja, dan kun je het psychologisch, dat is ook nog wel wat ik wil delen, dat van waaruit je dan teruggaat en bent gekwetst als kind, maar op zich hoef je dat zelfs nog niet. Je kunt ook gewoon voelen van, we zitten allemaal in datzelfde schuitje en je ouders of wie dan ook, zij hebben ook programma's gehad. Zij wisten ook niet wat ze deden en van waaruit ze deden. Zij hebben ook een opvoeding gehad en van waaruit zij jou weer opgevoed hebben, wat vaak een misvorming is, vanuit hun eigen misvorming. En dat kun je dan niet met je mind doen, maar als je dat echt kunt voelen, en zo heb ik dus ook me los kunnen koppelen van mijn vader, dan kun je je vrijmaken van je ouders. Wat ongelooflijk belangrijk is dat je vrijkomt van je ouders. Want bijna altijd, bijna bij iedereen, als die weg niet gegaan zijn, spreken als het ware de ouders zich uit door de mens heen. Wat zijn eigen opvoeding en eigen achtergrond, wat hen aangereikt is, wat ze moeten doen, wat ze niet moeten doen, dat ze slecht zijn als ze dat niet doen en ze moeten presteren of allerlei aspecten die dan in jou samenkomen en probeer dat zo goed en je heeft ook in de weerstand, maar dat is ook niet vrij, van zet je dat dan weer voort. Dus het is dan zo belangrijk om die vicieuze cirkels die dan daarin vaak ook ontstaan, om die te doorbreken. Dus dat je vrijkomt van die cirkel. Dat is eigenlijk ook de belangrijkste uitdaging van mens zijn. Dat die cirkels doorbroken worden. En dat kan alleen maar door te zien, door te voelen, door in de spiegel te kijken van dat leven. Wat het leven om je heen je aanreikt. En daar niet meer voor te vluchten en dat niet meer naar buiten te projecteren. Maar eerlijk in jezelf te kijken wat die spiegel om jou heen opwekt. En daar is inderdaad geen toeval. Het valt op je toe, je hebt het aangetrokken, die situatie, die plek, die baan, die mensen om jou heen, die willen jou allemaal iets zeggen. Uiteindelijk zijn ze, al kunnen het schijnbaar je vijanden zijn het vaak juist
in een ander level kun je het je vrienden noemen, omdat ze je kansen geven om inzicht te geven in jouzelf. En juist in het vijand zijn om jou heen, dat iets in jou die vijand opwekt. En dat je in jezelf ook de oplossing kunt vinden waardoor de vijand om je heen verdwijnt. Dus zeg maar, je wil zeggen, de enigste kracht die ik bijvoorbeeld heb, als Isabelle, om te zien dat ik die cirkel kan doorbreken. Dat niet mijn ouders hoeven te veranderen, niet mijn buurvrouw, of de zus, of noem het maar op. Ja. Dat ik degene ben die die kracht heeft om alles te doorzien en verbinding te maken met mijn ware zelf. Ja. Ja, dat zou het belangrijkste moeten zijn in het leven. Heel vaak is het van dat we allemaal er buiten onszelf plaatsen. Want hij heeft het gedaan, zij heeft het gedaan. En het probleem buiten jezelf plaatsen. Maar als je het terug verbindt met jezelf, maar jij zelf kan dat niet. Niet Isabella. Maar er is iets in jou. En dat is dan die bron, die essent die echt weet, die het echt licht is en het echte bewustzijn. Wat kan spreken, niet met woorden, maar in kenbaar maken, in een voelbaar maken. Wat er in jou omgaat, dat het als het ware licht geeft op jouw situatie, als je daarvoor opent, als je je hart daarvoor opent. Dat is een ongelooflijk belangrijk aspect. Een open hart is kwetsbaar, doet pijn. En daardoor kun je ook geraakt worden door het leven, door de mens en door situaties, noem maar op. Maar juist doordat je gekwetst kunnen worden, kan er ook heling komen. Dus dat je inderdaad in die spiegel kijkt van nou, doe pijn, die mens, die maakt mij boos, die mens, die maakt mij verdrietig, hij raakt mij. En je daarna gaat kijken van wat wil mij dat zeggen? Waarom gebeurt dat? Waarom wordt dat in mij opgewekt? En daar dan de oplossing voor vinden in verbinding met dat licht, met dat bewustzijn. Want die weet precies wat is, zonder oordeel over jou, die vindt jou niet slecht, die heeft geen oordeel over jou. Vaak hebben we een schuldgevoel over dat we niet mooi zijn en niet lief zijn en boos zijn en verdrietig zijn of allerlei emoties hebben van dat mag niet, want dat mag niet in deze maatschappij dat je al die emoties hebt. Maar het is juist heel kostbaar om daar dichtbij te blijven. En dat licht of dat bewustzijn, wat je echt liefde kunt noemen, is daar helemaal geen enkel oordeel over. Die straalt gewoon, die kijkt gewoon naar jou en met liefde. En dat mag je ook in jezelf voelen, in alles wat er in je omgaat. In pijn en verdriet en weerstand en allerlei dingen die in je wakker worden. Dat er iets blijft kijken, maar met ogen van liefde, zonder oordeel over jou. En dat daarin alles mag zijn, wat alles als materiaal zich om wil zetten in dat licht, in die liefde, in het ware leven, in de bron, in essentie. En dat daar ook de enige zin van het leven ligt. Want daarom kan ook dat licht en die liefde en het leven op aarde komen door jou heen in alles wat je bent. En daar ligt juist ook de uitdaging van het zijn hier op aarde. Om die liefde, om dat leven, om het licht, dat uiteindelijk zich door jou heen kan openbaren. En dat jij uiteindelijk een instrument kan worden van die liefde en het leven weer naar de ander toe. En dan was er weer een bevrijd iemand die dat uit kan stralen als een voorbeeld. En voor een ander weer een kans geeft om ook die weg op te gaan. Ja. Dat zou heel mooi zijn. Als iedereen die verbinding kon maken. Maar je kunt het zelf niet doen, hè? Nee, maar het verlangen is ook heel belangrijk. Hè? Van wat wil je met dat leven? Dat zoals ik al zei aan het begin van het gesprek, van mijn verlangen was al heel vroeg. Het klopt niet. Dus mijn verlangen was antwoorden. De rest was allemaal op de tweede plek. Antwoorden op mijn diepe levensvragen. Maar als je leven eigenlijk draait om carrière of om hele andere motieven, dan zal je ook heel lastig de echte weg kunnen gaan van die aangeduid hebben. Echt de spiegel kijken, echt de confrontatie aangaan met jezelf. Maar als je steeds meer voeling hebt hoe waanzinnig mooi en warm en liefdevol die bron is en die jou wil helpen en je steeds meer voelt hoe belangrijk dat is en dat eigenlijk het enige belangrijke is in het leven, dan kan dat leven je ook het beste helpen om de weg te gaan. Het is ook een bijbelcitaat om dan in te gooien van niet mijn wil, maar uw wil geschieden. Dat is gewoon een
onvoorstelbaar belangrijk aspect in het leven. Waar we toe zouden moeten komen, wat eigenlijk nog maar heel erg weinig mensen doen. De meeste mensen die willen het allemaal zelf doen. En vanuit al wat voor achtergrond dan ook, al wat voor motief dan ook, kunnen hele mooie motieven zijn. Oké, toen alleen technieken die we doen en methodes. Maar wij doen het en we sluiten ons eigenlijk af voor de ware bron. Dus de overgave en de nederigheid van hier ben ik, toon mij dat pad. Dat is al een fundamenteel aspect om dat er werkelijk verandering kan komen. Want dan kan ook pas echt dat licht binnenstralen en dan kan ook pas dat licht inzicht geven in jouw leven. En dat je steeds meer voelt van ja, dit is het, dit wil ik, dit is mijn enige verlangen. En ja, dan ben je echt op weg. Ja, en als je kijkt naar de wereld, die toont ons natuurlijk heel wat anders, hè? Met al onze zintuigen en alle verleidingen en alles moet veel geld hebben tegenwoordig. Carrière maken. Ja. Kinderen moeten al heel jong, heel intelligent zijn. Ja. Die worden vroeg naar school gegaan, liefst zo vroeg mogelijk. Ja. Want de moeder moet werken, vaak. Ja. Er moet veel geld verdiend worden. Het geluk van het gezin wordt vaak gebaseerd op materiële zaken. Ja. En dat is ook vaak natuurlijk de verlokkingen van de illusie van de wereld, hè? Ja. Wat de mens verblindt. Ja. En dan zeg jij zo mooi van we hebben een kans om dat te doorzien. En dan ook echt dicht bij onszelf te blijven. En het verlangen laten groeien. Ja, en dat is ook niet altijd makkelijk, want eigenlijk wat ik hier deel met jou is algeheel omgekeerd inderdaad in alles wat er nu in de wereld gebeurt. En wat de wereld, wat de maatschappij, wat de cultuur, wat die belangrijk vinden, is helemaal omgekeerd aan die weggaan van binnenuit. En is inderdaad helemaal gericht op alles buiten jezelf. Dus als jij dan die weg op gaat, echt vanuit dat diepe verlangen, dan word je ook vreemd aangekeken door de mensen om je heen. En van wat doet hij nou? En al die emoties. En hij doet niet mee wat wij allemaal zo belangrijk vinden. Van dat vind je eigenlijk allemaal maar niks. Dus je komt ook in een soort van vaak in een isolement terecht. En je kunt niet meer echt verbinding maken. Dat is ook vaak een fase dat je steeds meer eenzaam wordt in de weg die je gaat. En dat je alleen komt te staan. Maar wel het mooie weer dat je dan, wat ik dan vaker noem, van enkeltjes, die trekken elkaar wel weer aan. Dat het leven gaat wel helpen om jou waar maar mogelijk toch die steun in de rug te geven. Maar het is niet makkelijk, omdat de hele wereld draait nog eigenlijk om al die buitenkant dingen. Om het probleem buiten jezelf plaatsen. Om het geluk buiten jezelf te vinden. Dat het inderdaad gaat om die carrière, om veel geld, om aanzien, om je uiterlijk, om allemaal buitenkant. Heel veel dingen doen. En gewoon het hele leven vol gepland met van alles en nog wat. En helemaal geen ruimte voor bezinning. En wie ben ik en waarom ben ik hier en noem maar op. En dat is dan terug om te gaan naar de sleutel. Juist de sleutel is de kern om dat open te breken. Om dat open te gooien van de mensen. Zich dan ook niet meer kunnen verschuilen achter van, nou ja, zo ben ik. En je moet me maar nemen zoals ik ben. En ik heb dat zo geleerd. Het is mijn cultuur, het is mijn religie, het is mijn dit. Maar dat je echt de aangeduid wordt van wie ben jij werkelijk. Als je dat allemaal weghaalt van dat geloof waar je in gelooft, in de wetenschap of in dat is ook uiteindelijk ook geloof. Eigenlijk is alles geloof van waar we de mens hun leven uithaalt of waar het om zou draaien. Heel relatief ook hoe de maatschappij hier in Nederland dan waar de cultuur op draait van iedereen zegt van zo is het leven, dat ze inderdaad niet anders mee hebben gekregen. Ze hebben dat paplepel ingegoten gekregen dat het gaat om die baan, om die carrière, om dat uiterlijk en de massamedia manipuleert het en de modeverschijnselen en noem maar op. Dus het is ook heel moeilijk om daaruit te breken, om een andere weg op te gaan. Maar het is heel relatief. De cultuur had ook heel anders kunnen zijn. Als je in een ander deel van de wereld, dan hebben ze weer andere waarden en normen. Maar het ware leven is eigenlijk universeel en tijdloos. En dat heeft niet met tijdelijke dingen of aspecten te maken. Maar dat
is iets wat levend in jezelf wakker kan worden. En dat dat allemaal wegvaagt en oplost wat tijdelijk is. Maar het mooie is, van die tussenfase is heel erg lastig. Dus je kwetsbaar voelen in de wereld, je onzeker voelen als je hart open hebt. Ja, dat is allemaal een belangrijk aspect. Een open hart. Dat is inderdaad wat je zei, van het is allemaal mind, allemaal het verstand en heel veel aandacht naar dat verstand van het denken te weten en helemaal volgepropt inderdaad het kind van heel vroeg van heleboel leren. Maar de ware kennis, die bron die blijft gewoon helemaal afgesloten en daar is ook geen vertrouwen in, er wordt ook geen geloof aangehecht, geen belang aangehecht, zweverig wordt het dan vaker genoemd, terwijl het weten in het hart, dus dat weten in je hart, het bewustzijn, dat is gewoon veel gegronder dan alles waar de maatschappij nu om draait. Want waar de maatschappij nu om draait is ook eigenlijk allemaal dat je heel erg afhankelijk bent van die carrière, van dat geld, van je aanzien, van je uiterlijk. En dat moet allemaal weggenomen worden. Ja, je wordt ouder, dus je kunt je daar niet meer je geluk uit halen. Dus dan je van een plastische chirurgie proberen nog een beetje op te lossen. Het geld kan ineens van je weggenomen worden, een carrière kan ineens instorten, en je vrienden je relatie kan verdwijnen. Maar dat zijn misschien wel kansen. Dan liggen er wel weer kansen om de ware waarde in jezelf vrij te maken. En die kan niemand, dat is het geweldige, dat ware bewustzijn, dat kan niemand van je afpakken. En dat is uiteindelijk ook onafhankelijk van alles buiten jezelf. Omdat je daardoor niet meer afhankelijk bent van dat aanzien, van hoe je eruit ziet, of want je weet wie je bent en dat andere, of de liefde, of de vrede, die geeft vervulling aan het totale leven. En daarin is het leven dan ook vervuld, als je dat in jezelf toegelaten hebt en dat proces gegaan bent. En op een bepaald level is het dan klaar. Dan hoef Zou je dan niet kunnen zeggen, eigenlijk, we worden geboren hier op aarde, maar het grote cadeau, dit lichaam, dat we dit lichaam eigenlijk hebben gekregen om de waarheid te openbaren in jezelf. Ja, eigenlijk wel. Dus eigenlijk is het een instrument voor je, die je daar heel goed voor kan gebruiken, om de waarheid echt te zien. Ja, eigenlijk zijn we daarvoor hier gekomen, om die weg te gaan en om onszelf te ontdekken, inderdaad met het voertuig wat we hebben, ons lichaam, waar we ook goed voor kunnen zorgen en noem maar op. En wat dat betreft het lichaam, dat is ook een aspect, met de psychosomatiek, vaak met ziektes, we willen het allemaal weer met medicijnen en noem maar op, we willen het weer laten verdwijnen, maar het lichaam geeft dan ook vaak tekens in dat we niet goed naar onszelf geluisterd hebben en dat je ziek geworden bent of wat dan ook. En dan, dat is een teken en daar kun je eventueel jezelf voor openstellen dat je inzicht kan geven, waardoor er op een werkelijke manier heling kan komen. Maar nu is het heel vaak van ziek, we willen het weer zo snel mogelijk dat het verdwijnt en onderdrukken en verdoven, noem maar op, van we kunnen weer verder. Kalmeren. Ja, alles kalmeren ook met pilletjes en die andere verschijnselen dan ook nog, met ADD en ADHD en autisme en heel veel etiketjes ook die we nu hebben van alles moet dan weer genormaliseerd worden volgens een bepaalde norm. Maar die norm die is heel relatief. Als je echt open zou staan voor elkaar, voor het totale leven, dan weet ik zeker dat al die kinderen of al die mensen met al die etiketjes hebben, die zou ook heel anders reageren op elkaar. Je reageert dan ook heel anders op elkaar. Dat zou al zo belangrijk zijn. Weer dat stuk van spiegel. Die om jou heen, mensen om jou heen, die spiegelt jou iets. En de ene reageert zo op jou en de ander weer helemaal anders. Dat ligt niet vast. Dus als mensen, natuurlijk ze hebben soms wat anders nodig en anderen, de prikkels komen anders binnen en dat verloochen ik ook niet of dat ontken ik ook niet. Maar heel veel is van dat als we ruimte geven aan alles, dat alles mag zijn en materiaal is, dan zal dat, al die etiketjes ADHD zal ook een heel andere betekenis krijgen. In plaats van dat het allemaal maar onderdrukt hoeft te worden.
Ja, dat is mooi dat je het zegt, dat het allemaal ruimte mag hebben. Dat Ja. ook niet iemand hoeft te zijn zoals jij denkt dat het zou moeten zijn. Ja, ja. En dat, ja. dat je er echt voor elkaar bent en dat je open staat en ook voor je kinderen. Ja, ja. Dat zou heel mooi zijn. Ja, dat is ook zo'n belangrijk aspect hè, van kinderen. Ja, je kunt ontzettend veel van je kinderen leren. En als je echt gewoon gelijkwaardig ten opzichte van je kind staat, je kunt ook kind iets aanreiken. Dat is jouw beleven, maar ja, dat is jouw waarheid. En dan een kind kan weer, zelfs op school kun je zo met elkaar omgaan. Dat je echt deelt met elkaar. En dat algemeen, niet alleen met kinderen, maar algemeen in het leven. Van nu is het zo vaak ook discussie, hè, van met elkaar. Je gaat een discussie aan. Maar er gebeurt eigenlijk helemaal niks meer in. De een heeft zijn mening en de heeft die mening. En dan ga je vechten met die meningen. En dan kom je helemaal niet tot elkaar. En de een heeft wat sterkere argumenten, waardoor de andere helemaal onderdrukt wordt. Maar als je deelt met elkaar, dus gewoon luistert. Dat is al zo'n belangrijk aspect wat zo vaak ontbreekt in de wereld. Echt luisteren naar elkaar. In gelijkwaardigheid, in openheid. Dat je echt probeert elkaar te begrijpen in alles wat is. En in elkaar ontmoeten is ook zo'n mooi woord. Dat je niet niks moet, maar echt ontmoeten elkaar. Op gelijkwaardigheid, met een open hart. Dan heb je elkaar zoveel, zoals wij nu met elkaar doen, van zoveel te geven, te delen. En dan kun je echt tot iets anders komen. Kun je echt elkaar helpen en inspireren en verruimen en verdiepen en noem maar op. In plaats van dat we ons niet allemaal inkapselen in van dit is het en daar komt niks meer in. Ja, en dat je ook zelf weer inzichten krijgt. Ja. Als je echt daadwerkelijk met iemand in gesprek gaat. Ja. En je laat het open. Ja. Dat er ook eens een aha-moment kan zijn van hé, zo heb ik het nog niet bekeken. Of ja. Zo kan het ook zijn. Ja. Ja. En dat is net de schoonheid van het open zijn en niks ertussen zitten, want het is meteen bevroren. Hè? Ja. Ja. Als je meteen je eigen mening erop drukt van dat is wat ik ervan vind en zo heb ik het geleerd, hè? Want dat is heel vaak. Ja. Ja. Mensen dat als waarheid beschouwen. Ja. Ja. En dat zou heel mooi zijn als daar van jongs af aan op scholen bijvoorbeeld alles bij kinderen. Ja. Ja. Dat er echt bepaalde momenten op de dag zijn dat je echt naar elkaar kan luisteren en zo leer je elkaar ook kennen. Ja. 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 En je hebt niet zoveel boekenkennis nodig, gewoon als een kind gewoon mee, op school dat je kan lezen en schrijven. Nou, dat is al een basis en de rest kun je dan gewoon verder ontdekken. We kunnen alles googelen tegenwoordig. Precies, je kan al die kennis, We kunnen tegen de kinderen zeggen, nou, is dat jouw vraag? We gaan googelen. Ja, we googelen, we gaan even ontdekken. Ja, dat zou mooi zijn, een kind, wat heeft een kind nodig? Ja. Schrijven, lezen, misschien een muziekinstrument. Ja, precies, muziekinstrument lekker kan leuk dansen. zijn, een stuk cultuur. Ja. En wat kind zelf kwaliteiten aanbiedt, van waar je ontdekt van hé, dit vind je leuk en daar gaat zijn hart naar uit, of haar hartje. En in plaats van iedereen moet allemaal nu in zo'n kokon, van zo moet het zijn en daar moet iedereen in passen. Maar dat is zo'n klein wereldje en dat is ook met de sleutel. Dan zal het helemaal opengegooid worden, dan zijn we echt samen onderweg en dan kan het leven zoveel ruimte geven aan zoveel nieuwe ontwikkelingen, veranderingen, verdieping en elkaar helpen en dan ben je ook echt een samenleving. Dan leef je met elkaar in gelijkwaardigheid en is niemand goed of slecht of probeer je elkaar te begrijpen in wat er gebeurt en dan wordt het leven zo rijk als je dan samen op die manier onderweg bent. Dat is ook wel mijn intentie, wat ik wil gaan proberen met, als ik dat boek Tijd voor de Sleutel er is, om dat onder de aandacht te brengen, dat het open gaat en dat mensen dat voelen van ja, en dat willen wij ook. Ja. Want mensen zetten zich ook zo vaak van, ja, ze geloven daar niet in, dat verandering kan komen. Maar er kan verandering komen als je samen ervoor durft te gaan staan. En van dit vind ik belangrijk, dit voelt goed, hier wil ik voor gaan, hier sta ik achter. En hier durf ik mijn nek vooruit te steken. En dan kan ineens alles veranderen als de pers het oppikt. Of als iemand van de pers dit beluistert en ziet van
ja, dit wil ik promoten, dit wil ik dat het zichtbaar wordt in de wereld. Samen kunnen we die verandering teweeg brengen. Ja. Gaat het voor mij uiteindelijk om dat er een totale mentaliteitsverandering komt. Totaal vanuit de grond, een totale andere benadering van het leven en beleven en hoe je het leven staat. En ja, alles waar we het hier over gehad hebben. Ja, dat zou heel mooi zijn. Nou, dit was onze samenkomst van vandaag. Ja. Ik vond het hartstikke leuk. Ja, ik vond het ook fijn om te delen en met ik elkaar. En ik hoop dat de mensen thuis, of degene die kijkt, dat hij er ook wat aan, dat hij het ook zo fijn mag beleven zoals het hier bedoeld is. Ja, dat ze het mogen voelen. Ja. Het spreekt allemaal tot jullie hart. Dat je daar voelt van dit klopt, dit voelt goed. Ja. Hier wil ik meer over horen, want misschien komen er nog meer van deze gesprekken. Ja, wie weet. Ja. We laten ons verrassen. We laten ons verrassen. Ja. Nou. Dankjewel. Dankjewel, jij ook.
Well, hi, people. I'm Karel. I'm from Holland. And yes, there's a lot going on in this world, and I want to share with you how I feel about this. It's all about Corona now. And everybody is confronted in so many ways while this is happening. The world put to a halt, and we want to go on. We want to go back to as it was, as it always was. Go back to our jobs, go back to school, go back to all the things we did, always did. Go back, eat in a restaurant. Here in Holland, we all eagerly waiting that we can go to a restaurant again in June. We go to pick up where we left and just start all over again. I'm afraid this won't happen. Millions of dollars or euros are put into the society, so everything will keep on turning. But it won't stop how it is now. This just didn't happen just like that. It had a reason. If we will go back to as it was all for nothing. The world said, stop, to us, to the people on this world, on this earth. Nature said, stop. You got to stop with what you're doing. It's time for a new direction, a new path. For me, I already long time went on a different path. And about that path, I want to share with you. That path is what we need now in these urgent times, in these historical times, where everything is put to a halt. We can't go on as it was before. Many visions and ideas there are about Corona and the background and what the reason is. But no matter what reason, everything is put to a halt. And it's time for reflection. It's time to think about why we are here on this earth. Find a new foundation which we can only find inside of ourselves, which we lost or didn't listen to till now. And maybe now that so many people are in lockdown, maybe now you feel a bit more that there is something inside which wants to tell something to us, not in words, but knowledge which is inside of you in your heart. Go a complete different direction. Find a new foundation inside a heart. It's time for the heart, not the mind. The mind made this happen. The overkill of the mind made this happen. The overkill of the mind made that we lost our way in this world, in all the things we did and do, finding happiness outside in all kinds of ways.
The mind said we must do all kinds of things to be happy. In working, entertainment, going to school and study, more food for the mind. But there's so much more which we till now didn't get any place. What's inside in our heart? There's also knowledge. There's also much more than knowledge. Where we really can find peace. Where we really can find answers maybe to all the questions we have now in this time about what's happening in the world. We lost our way. We really lost our way, and now the world said, stop. Now the world said, you won't go on until you make a change inside. Find the real foundation inside your heart. There are the answers. There is the solution for all the problems which are now in the world. There you can find real happiness, no matter where you are. There you can find peace and harmony. There you can find the answers inside your heart. Oh, I could shout it off the mountains if you only could listen what I found inside. Already many years ago, what grew inside my heart and filled me more and more with true happiness without any connection but is outside of me. Inside my heart came all the answers to my questions about why we are here, why everything is as it is. All the knowledge, not in the mind, but in the heart. It's time for the heart. It's time that we open our heart for the true living knowledge. Only the heart will make the change. Only the heart can help us now. An open, vulnerable heart. There's no other way in this corona crisis. If we don't pick this up, if we don't start to listen to our heart, we are lost. So that is my statement, that is my call to you. Open your heart. I speak to your heart. Your heart knows. Your heart knows who you are. Your heart knows what is needed in this time. In all this confusion, in all this pain. The heart knows. You can't learn this knowledge. You can only open yourself for this knowledge. Inside are all the answers. In your heart. If you would understand this. This in the heart only can come a true foundation for a new way of living. Taking responsibility for our lives. There's no more time to run. We are confronted with a worldwide disaster, the coronavirus. And it's just the beginning. But the answer lies inside. Listen to your heart. The world isn't just like it is. It reflects
who we are. The world reflects who you are, what is around you, how people are around you, the situation you are in. All the answers are inside your heart about this. If you really change inside, the world around you will change. And that's what the code is calling to us to make this change. That what the cosmos, what God, what the divine, whatever name you want to give it, wants to tell is listen to your heart. Take responsibility, really responsibility for your life. Dare to be vulnerable. All the emotions which are inside of you, they want to tell you something. They're not just there like that. They want to tell you something about yourself. There's nothing wrong with those emotions. I've gone through many, many emotions and pain and confusion long time ago. I went through them and I listened to my heart and it all dissolved. And knowing why everything is as it is. The answers are inside. The answers to all the questions which you maybe have now are inside. We need a new foundation, the foundation of the heart, not the mind. The mind tricks us. The mind keeps us on running to where? Nowhere. Road to nowhere. But inside, we can find our home. Inside, we can come home. Inside, there is true love and knowledge. Inside, you can be inspired by true wisdom, true consciousness, inspired in the path you go. That's what needed is in this time. Room for the heart. We listen to our heart. Take responsibility for our lives in our heart. Why everything is as it is. Not try to find the answers in the mind. Not running away again. It's time for reflection. Time to look inside your heart. Time to be vulnerable. Time to feel your pain inside and your confusion and your anger. Everything that's inside of you. Listen to it. Feel it inside. It wants to tell you something. You can dissolve it in understanding what it wants to tell you. Then the anger will go. Then the sadness will go. Then the chaos will go. Then the war inside will stop, will dissolve, and you will find peace. It's a road, it's a path with many changes. But start now. The world wants you to start now, to open your heart and listen to your heart. All the questions you have about life, why we are here. We are here to understand. We are here to understand ourselves. We are here to learn of our experiences. We are here to awaken what is from a totally different level, what is truly divine, which is inside, which wants to grow inside, which wants to fulfill us more and more and more and more inside. True love, which wants to fill us more and more and more. If we give room for this, we have to go what we think, what is, what we think, what's needed, what we think, what's important. No, inside the heart are the answers. We need a new foundation.
A new foundation in our heart. That's what's needed in this time of Corona. A new foundation to build up a new world. That's what's needed in this time. To open our heart, to dare to be vulnerable and take responsibility, really responsibility. Not putting your finger outside yourselves that there has come the change. No, you must change. Take responsibility for yourself. If we tell this to the world, we need a new foundation, the foundation of the heart. That's what the world needs. That's what all the societies need. It's all the confusion which is now in this world. Go back to the heart. Go back to love, true love, which never will change in anything else. It's love, true, divine love, which can grow inside of us if we open ourselves for this true love. Time for change. Time that you change, really change, not outside, inside. And if you really change inside, outside change will follow. It's time that you cry out, I don't want this world anymore. I want a new way. I want a new path, the path of the heart. I want to stop with all what I was doing. It was all useless. It wasn't about anything. It had no meaning because there was no heart in it, no true knowledge in it, not really understanding ourselves, why we are here, why everything is as it is. All the answers inside your heart. Feel it. We want to listen to our heart. It's time. That's what Corona calls to us. It's time. Time for the heart. We won't ever find the solution to our problems in our mind. We find the solution in our heart. In daring to be vulnerable. In daring to listen to the answers to our questions, which can be very confronting because we then can't run anymore, not put the blame anymore outside of ourselves. We will understand that we must change, you must change inside. See different, feel different. Don't judge the world, don't judge the people. All the judging comes back to you. Listen in your heart to the answers. Speak up. Make it a new virus. The virus of the heart. The virus of true love, which is inside, which can transform the world if we open ourselves for this. It's the only way. Open ourselves for this love, which knows, which is in the heart. It's the only way. I can keep on telling you this time after time. I can tell you much, much more. But mostly we don't listen to long conversation. So maybe it's enough for now. But make it a new virus. Share this video if you feel it inside, what the meaning is of it. We need a change of the heart, a true change. Everything upside down. Go back to the heart. Lose the mind. Get rid of it. The heart tells about the mind, what it is. All your thoughts, how we think about things. The answers are in the heart. Feel it inside. It's time for change.
It's time for the heart. It's time for love inside. True love, true knowledge inside your heart. Feel it. Speak to you. Like speak to your heart. Speak to you in which we will be really connected. We can become one in the heart, nowhere else, not in the mind. The mind is only confusion and aversion. Everything split apart. But in the heart, we can become one. It's time for the heart. Listen to it. Spread the word. Tell it to the people. Share this video. Come on, make a change. Dare to speak up. Speak for the heart. If you feel what I want to tell you to you, let it make a new virus. The virus of the heart in this corona virus crisis. Thank you for listening. Thank you for being there. Spread the word. Bye.